voort. My band. We zijn hier op de Volkstuin en de Dwarpstuin van Huddegriep. Pieter, ik begin bij jou. Wat brengt jou hier? Nou ja, misschien haast wel dagelijks. Ja, nou, ik vind het is gewoon mijn hobby. Ik vind het gewoon leuk om te tuinieren en je bent in beweging. Kijk, toen ik werkte deed ik het ook al. En ik had werk wat veel met mijn hoofd bezig. En dat was voor mij een hele mooie afleiding om je hoofd weer even helemaal leeg te maken. Dan begin ik even naar jou, Sjerk. Want wat brengt jou hier? Wat maakt het zo mooi om hier aanwezig te wezen? Toen ik nog het werk wie, ik ben ook met pensioen, maar toen ik aan het werk wie, dan wie ik sneeuw de morgens was om een uur of zo. En dan, nou, je ziet je wel om je heen, het is een pracht hier. En dan weer de vogeltjes hier wordt, nou, dan weer ik helemaal ontspannen. Dus dat vond ik fantastisch. En bovendien, van oudsher, mijn huid hier ik altijd Volkstuin, zei dat oergroeit. En wij hebben eigenlijk altijd gehoord dat we onze eigen groenten verzwargen. Dus wij eten de hele winter van onze eigen groenten. En daar komt bij, ik vind jitboin heel lekker en ik vind bientjes heel lekker. En dat is een van de hoofddelen waarom ik de tuin heb. Het is gewoon fantastisch. En dat ik dit net hier, dan wordt van mijn pensioen een leeg god, laat ik het zo maar zeggen. Dus een beetje een uitlaatklep, ik wil, denk ik. Ja, zeker. En je hebt constant sociale contacten. We hebben hier een man of 50 op de tuin. Nou, dit is dus het Volkstuin gedeelte. En daarachter, dat is de Dwarpstuin. En dat is wel een heel oorverhaal. Ja, want Pieter, jou bent ook bij het Bijenvolk hier op het tuin belutsen en ook bij de Dwarpstuin. Ben je hier meer of ben je meer thuis? Nou, 50-50 hoor. Ja, valt er wel een beetje mee. Kijk, je moet het een beetje in balans zien te houden. Hè? Thuis heb ik ook een grote tuin en heb ik ook genoeg te doen. Dus wat dat betreft verveel ik me nooit. Hoi! Hoi!